Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Datum van vandaag is donderdag 11 juni 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Gearboxmonteur aangehouden op verdenking van oplichting en verduistering. De politie heeft op vrijdag 5 juni 2026 de 49-jarige gearboxmonteur BD aangehouden en in verzekering gesteld op verdenking van oplichting en verduistering. Uit het voorlopig politieonderzoek blijkt dat de verdachte in de periode van oktober 2025 tot en met mei 2026 van meerdere klanten geldbedragen zou hebben ontvangen voor reparaties, leveringen en de import van versnellingsbakken, gearboxen en andere voertuigonderdelen. Volgens de aangiften werden de overeengekomen werkzaamheden in verschillende gevallen niet uitgevoerd of slechts gedeeltelijk afgerond. Sommige klanten kregen slechts een deel van een betaalde bedrag terug. Tot nu toe hebben 8 personen officieel aangifte gedaan tegen de monteur. De benadeelden betaalden bedragen in Surinaamse dollars, Amerikaanse dollars en euro's voor onder meer gearboxreparaties, motorrevisies en de levering van onderdelen. Kabinet van de president kreeg fors hoger budget 2026. Het grootste deel van de begroting bleef bestemd voor personeelskosten. Voor salarissen en aanverwante vergoedingen wordt ruim SRD 129 miljoen uitgetrokken, tegenover 701 miljoen in het voorgaande jaar. Volgens de toelichting houdt deze stijging verband met periodieke salarisverhoging, schaalbevorderingen, nieuwe benoemingen, de inzet van gespecialiseerd personeel en consultants, evenals verschillende toelagen en commissievergoedingen. Eind maart 2025 telde het kabinet van de president inclusief daaraan verbonden directoraten en instituten in totaal 2237 medewerkers. Voor het komende jaar wordt rekening gehouden met tientallen pensioneringen en jubilia van ambtenaren met een lange staat van dienst. Immigratiecontroles VS roepen spanning op in aanloop naar WK 2026. De voorbereidingen voor het WK voetbal 2026, dat wordt georganiseerd door de Verenigde Staten, Canada en Mexico, worden overschaduwd door toenemende zorgen over de Amerikaanse immigratie en grenscontroles. Volgens berichtgeving van de Washington Post zijn meerdere spelers, officials en teammedewerkers bij aankomst in de VS extra ondervraagd, tijdelijk vastgehouden of zelfs de toegang tot het land geweigerd. Een van de meest opvallende gevallen betreft de Somalische scheidsrechter Omar Abdul Kadir Artan. Hij was door FIFA geselecteerd en zou als eerste Somalische arbiter ooit actief zijn op een wereldkampioenschap. Warm weer met kans op middagbuien en lokaal onweer. Surinamers kunnen zich vandaag opnieuw opmaken voor een warme en benauwde dag. Volgens de weersverwachting wisselen perioden van zon en wolken elkaar af, terwijl in de loop van de middag en avond op verschillende plaatsen regenbuien kunnen ontstaan. Lokaal is daarbij ook kans op onweer. In de eerste helft van de dag blijft het op veel plaatsen nog grotendeels droog, vooral in Paramaribo, Wanica en de overige kustdistricten laat de zon zich regelmatig zien, afgewisseld met enkele wolkenvelden. Naarmate de temperatuur stijgt en de vochtigheid in de atmosfeer toeneemt, wordt de kans op neerslag echter groter. AZ ontkent berichten over code zwart in ziekenhuis. De directie van AZ heeft gereageerd op berichtgeving in de media waarin werd gesuggereerd dat sprake zou zijn van een situatie van code zwart in het ziekenhuis. Volgens de directie berust die informatie niet op waarheid. In een persbericht laat het ziekenhuis weten dat zeer onverantwoordelijk te zijn over de verschillende berichtgeving. De directie stelt dat momenteel diverse afdelingen bezig zijn met het evalueren van protocollen. Volgens het ziekenhuis betekent dit niet dat sprake is van een code zwart situatie. Daarnaast uit de directie kritiek op het delen van een intern document met de media. In het persbericht wordt gesteld dat het lekken van het interne stuk naar kwader trouw zou zijn gebeurd. BGVS werkt zich uit
crisis, maar miljoenen vorderingen blijven een uitdaging. Met bedrijfsgeneesmiddelen voorziening Suriname is volgens minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid bezig aan een moeizaam maar zichtbaar herstel. Hoewel ongeveer 95% van de schulden aan buitenlandse leveranciers inmiddels is weggewerkt, kampt de instelling nog altijd met een groot financieel knelpunt. Tientallen miljoenen SRD aan openstaande vorderingen bij ziekenhuizen. Volgens Misikaba is de modernisering en verdere ontwikkeling van BGVS sterk afhankelijk van financiële stabiliteit. Bij het aantreden van de huidige regering verkeerde het staatsbedrijf volgens hem in een ernstige schuldenpositie, waardoor de normale bedrijfsvoering vrijwel onmogelijk was geworden. BGVS zat compleet vast in schulden en kon daardoor haar normale operatie niet draaien.